Martin Drent, zondag RKHVV, een hele mond vol. Ja, wat gaan we eraan doen? Ja, vorig jaar 3 keer tegen hun gespeeld. 1 keer in de na-competitie verloren. Ook in de competitie uit verloren, thuis gewonnen. Er zijn wat veranderingen gebeurd bij Roda. Zij hebben zich nog kunnen versterken. Ja, dus het gaat een hele interessante pot worden. Ik moet zeggen dat we toch met een goed gevoel uit de vorige wedstrijd gingen tegen Silvolde. Waarin we toch stappen hebben gemaakt, kansen hebben gecreëerd, minder weg hebben gegeven. En de organisatie stond beter. Het enige wat ons tegenstond was het resultaat. Ja, en qua spel ging het goed, maar een rode kaart? Ja. Ja, ik heb het nog even teruggezien ook op de beelden. Lars heeft uiteindelijk 3 wedstrijden gekregen. Dat valt nog reuze mee. Hè, want tegenwoordig zijn de straffen zo 5-6 wedstrijden. Ik heb het gezien. De trappende beweging, dat viel mij eigenlijk nog wel. Vond ik niet echt dat het echt een trappende beweging was. Ik vond wel dat Lars heel agressief was. Agressief in het duwen. En wat dat betreft geef ik de scheids ook wel gelijk. Maar zo kennen we hem helemaal niet. Is het frustratie? Komt hij weer? Ja, maar hij is natuurlijk goed aan de competitie begonnen. Nee, als middenvelder, later nog in de spits. En dat deed hij perfect. Alleen toen raakte hij geblesseerd. En mist volgens mij 2 of 3 wedstrijden. Volgens mij 2. En komt dan weer terug. Mag weer zijn eerste minuten maken. Dan komen we achter. En ik weet niet of het echt door de uitslag kwam. Maar hij raakte wel de weg kwijt. Dat mag nooit. Ja, het kan ook een hele goede instelling zijn. Hè, dat je er alles aan wil doen om het goed te maken. Maar zo agressief reageren, dat moet hij niet weer doen. Jol Stel heeft ook gespeeld. Komt er bijna niet meer uit. Hoe was zijn spel? Was jij daar tevreden over? Nou ja, ik kende Jolf natuurlijk van SVI, is dat geloof ik? Nee, RDC. Daar zag ik hem spelen. Ik zag het ook op de trainingen. Het is een hele, hele sterke jongen. Ja, hij kan ballen vasthouden. Hij heeft een behoorlijke snelheid voor zijn lengte. Ja, het ziet er misschien niet allemaal gepolijst uit. Het is niet een Van Basten. Maar dat was ik ook niet. Hij is wel functioneel. En hij houdt je wel bezig. Het is wel een jongen van 1,95, 96. Die vind ik aardig bewegelijk is. Voor iedere verdediger lastig is. En hij viel goed in. Dus eigenlijk kunnen we zondag wel een hele leuke wedstrijd gaan verwachten. Nou. Zonder Lars dan wel, maar wel met Jolf. Ik vond ook als je dan die Roen Jansen ziet, is ook een tijdje weg geweest. Hè. Die doet het natuurlijk ook vrij aardig. Fabian Put vond ik afgelopen zondag voor de eerste keer een hele wedstrijd gespeeld. Hij komt toch vanuit de derde klasse naar de tweede klasse, nu hoofdklasse. En dat zijn hele grote sprongen. Heeft ook een hele langdurige blessure gehad. Heeft er ook prima gedaan. Dus er waren wel heel veel lichtpunten die we meenemen naar komende zondag. Ondanks dat we 3 wedstrijden op rij verliezen, vind ik dat het vertrouwen nog goed is. En de sfeer ook. Ik zei jou net, je ziet er wild en woest uit met je baardgroei. Is dat hoe jullie zondag de wedstrijd ingaan? Is dat een voorbode? Nou, ik hoop het. Het mag best wild zijn. Het mag ook wel roeg zijn. Het mag alles zijn. Als het maar wel beheerst is. Alles vanuit de passie en alles vanuit je taak. En dan vind ik zo'n licht baadje. Ik heb natuurlijk ook niet zo'n hele zware baad. Dat mag best. En wat dat betreft moet ik ze ook weer een heel groot compliment maken afgelopen zondag. Want ze zijn tot het gaatje gegaan. Dat vind ik mooi. Dan wensen we jullie heel veel succes zondag. En laat die baard maar staan, want misschien brengt het nog wat extra's. Waarom moet je dan lachen als ik dat zeg net? Vertel. Zijn ze niet tot het gaatje gegaan? Ik was er niet bij, Martin. Ik heb werkelijk waar geen idee. Ik vertrouw op jou. En jij denkt van ze hebben verloren, dus ze hebben niet goed genoeg hun best gedaan. Hoor je mij niet zeggen. Want dat hebben ze wel gedaan. Succes! Okay.